Er komen een soort reacties uit op het versterren van Gaatske Wiersma van Moddergat. Gaatske wie het gezicht van de Vogelpits, het vogelopvangcentrum Krekboeten het Dwarp. Ze wie al een paar maanden ziek en is orende nacht in het ziekenhuis in Ljouwert stoorn. Ze had al een maand of jouwer net in de pit geweest bij de vogels, want ze weer bedlegerig. En helaas, de laatste tijden zeggen we dat gewoon de gezondheid achteruit gaat. Ze leveren iedere keer een wat in. Alhoewel dat ze dat nooit merken laten wil. Want de kapper voor, weet dan. Maar staartjes aan zeggen we dat wel. Het verlies komt hut om voor de familie. Ze binnen hecht met elkaar. En de vogels nemen voor alle jaren een speciaal plak in. Dat wie hiondal voor Gaatske en voor de Vogelpits. Dat is zeker haar levenswerk, ja. En daar is ze eigenlijk mij trots vuur. Nou, ze staren om de hele familie staat achter haar verzeld, want ze kon net alleenig. Ze wil wel de werk verder, maar het werk moest ook uitgevoerd worden. En dat hebben we dien. En ja, de liefde zit er eigenlijk bij alle jaren in. Dat de vogelopvang in Moddergat bestaan blijft, dat is wel duidelijk. Ook al is het dan zonder Gaatske, de liefde van de vogels zet terug. Wij gaan er meisje al voor. Dat ze van boven shot van, het gaat terug. Ja. Gaatske Wiersma is 66 jaar geworden.